24horas.com, aqui na Bogotá, Colômbia, onde há um lugar de recepção na Holland House. Holland House é uma câmara de comércio entre Holanda, território também holandês, para fora de Holanda, maneira Aruba, Bonaire, Curaçao e Colômbia, onde o comerciante não tanto holandês que conecta com isso na Colômbia ou do Caribe holandês e vice-versa, por tomar contato com e assim estabelecer relação comercial. Nós conversamos com o diretor de Holland House para contar-nos tique mais de evento que a lugar awe. We hadden vandaag onze algemene ledenvergadering. Op het Holland House hebben we 1 keer per jaar dat we alle leden bij elkaar roepen om te presenteren wat we het jaar daarvoor gedaan hebben. Dus we hebben vandaag de resultaten gepresenteerd van 2023 aan alle 419 leden van het Holland House Colombia. En hoe was dat gegaan? Ja, was een highlights dat je kunt delen? Absoluut, een hele dynamische meeting. We hebben gelukkig als Holland House, maar ik wil eigenlijk zeggen als Koninkrijk in relatie met Colombia een heel goed jaar achter de rug. Dus de handel is gegroeid, de export vanuit Colombia naar Nederland was iets meer dan $2000 miljoen. Richting Aruba, Curaçao, Sint Maarten iets meer dan $300 miljoen. Goed jaar voor de handelsrelaties, goed jaar ook voor de investeringsrelaties en ook voor allerlei andere uitwisselingen. En dat zien we als Holland House terug in het feit dat we vorig jaar ongeveer 60 nieuwe leden hebben verwelkomd. Dat betekent dat we nu op dit moment 420 leden hebben, of 419 moet ik zeggen. En ik denk van de 60 leden vorig jaar dat er zomaar ik denk 7, 8 leden uit Aruba bij zijn gekomen. Dus je merkt ook dat de relatie Aruba-Colombia, dat er toch steeds meer bedrijven vanuit Aruba deze kant op komen. Hier zaken gaan doen, hier op zoek gaan naar kansen. En daar zijn we als Holland House heel druk mee bezig. Ja, ons doel is de handel, investeringen en alle uitwisselingen tussen Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Nederland met Colombia te bevorderen. Dus dat betekent dat een ondernemer uit Aruba die hier iets wil verkopen, iets wil kopen of iets wil investeren, daar helpen wij bij. En dat is vaak op een hele praktische manier. Wij zijn de partij die zorgt dat de juiste partners in Colombia gevonden worden, dat de juiste leveranciers gevonden worden of de juiste klanten. Dagelijks zijn we bezig met een vrij groot team om zoveel mogelijk bedrijven te helpen uit Aruba om hier succesvol te worden. En dat gaat gelukkig, ik moet zeggen, de afgelopen 2 jaar hebben we daar enorm op ingezet. Vorig jaar is ook minister Wever op bezoek geweest. Die je merkt dat de impuls die dat gegeven heeft is heel groot. Dus je merkt steeds meer bedrijven uit Aruba die de weg vinden naar Colombia. Ook vandaag tijdens onze assembly, Jordan Slipken Cruz van de Aruba Tourism Authority opnieuw gekozen voor het bestuur van het Holland House. Dus ook Aruba is inderdaad permanent aanwezig in ons bestuur. En dat zorgt ervoor dat Aruba altijd bovenaan ook de prioriteiten staat. Dus ja, de vooruitzichten zijn goed. We zijn vorig jaar als Holland House met 55% gegroeid. Onder andere de 60 nieuwe leden die ik noemde. Ja, en onze vooruitzichten zijn toch wel dat dat ook dit jaar gaat blijven groeien. Ondanks dat het misschien met Colombia even iets minder gaat, zien we dat de interesse vanuit Aruba, Curaçao en Nederland blijvend is. En dat daar heel veel mooie dingen uit gaan komen dit jaar. Aruba Tourism Authority forma parte de directiva de Holland House e de persona de Sr. Jordan Slipken Cruz, ela queda reelegir en lo que se trata de asamblea como miembro de directiva y nos queda saber qué es el rol de Aruba Tourism Authority en Holland House. Aruba Tourism Authority é bom para explicar e comunicar isso aqui. Nós está membro fundador de Holland House. Holland House, seu objetivo principal está para representar o reino de Países Bajos, maneira também na espanhol, desde Holanda. Antobra, nós como Aruba Tourism, nós está fuerte esfuerzo en lo cual está turismo, pero también si nos por aportar en otro sector nos está siempre willing para conectar que personas correcto. Pero primordialmente nos está tiene 420 miembros actualmente que están formando parte de la cámara y tiene compañías importantes manera KLM, manera Heineken, compañías de aviación, nos tiene varias compañías de Aruba también. Entonces nos está sintiendo que nos está en el segmento, en el target correcto para estar en contacto con personas aquí. Bom, o processo não está
nada difícil, vamos poner assim, né? Simplesmente que cada vez tem mais companhias de Aruba, de Curaçao e de diferentes outras islas que têm bem interesse. O processo está simples, bota contactar Holland House diretamente, seja que tem uma ideia, não necessita diretamente uma companhia já estabelecida, é portar uma ideia que você tem, que você com Colômbia, tem potencial para trazer produto na Aruba, e Holland House era a guia de pensar, ok, sabe que você tem coisa na Colômbia para lograr o produto ou o serviço. Atualmente, a tendência está que a maioria das companhias de Colômbia tem interesse de riba produto Aruba, seja porta-coffee, diferentes produtos, mas também tem banda de arubiano, que tem conhecimento de tecnologia, de software, de serviço mais que outra coisa. Antes, esse tipo de serviço mais que outra coisa que atualmente está vindo por de Aruba.